Bezienderhuis. Aan de Steenstraat in Nijmegen, vlakbij de Waalkade, bevindt zich een historisch pand. Het is een zuiver voorbeeld van Nederrijnse gotiek. Het huis is gebouwd rond 1525 en dus al bijna 500 jaar oud. Dit is het Bezienderhuis, een van de oudste huizen van Nijmegen. Het huis dankt zijn naam aan de beziender die er woonde. Een beziender was degene die de taak had om tolgelden te innen van passerende schepen op de Waal. Daarvoor keek hij naar de lading en aan de hand daarvan schatte hij een bedrag in dat betaald moest worden. Maar de vraag rijst of deze naam wel klopt, want het huis staat daarvoor net te ver van de kade af. De bouwstijl, Nederrijnse gotiek, kwam in die tijd veel voor, vooral in het Rijnland en in het oosten van Nederland. Het pand heeft een zadeldak en trapgevels aan de korte zijde en een kelder die 4 meter onder de grond ligt. Binnen werd het huis verwarmd door 2 grote open haarden. Deze zijn voorzien van haardsteentjes die gloeiden na als het vuur klein of uit was. Je zag de voorstellingen op de haardsteentjes oplichten. Opmerkelijk is de hangkamer in het gelijkvloerse vertrek. Dit zijn vertrekken die hangen aan het plafond van de ruimte waarin zij zich bevinden. Deze hangkamer bereik je door een ronde open trap. In de deur zit het gebrandschilderde raam met de 3 kolven, klophamers, die afstammen van de familie Kolf. De zwaan verwijst naar Kleef. Het pand verpauperde, maar gelukkig werd het tussen 1941 en 1944 gerestaureerd. Tegenwoordig is het in gebruik als expositieruimte annex woonhuis. Het huis stond en staat vlakbij de Waal. Er was in die tijd veel industrie. Prostitutie tierde er welig en echt veilig was het ook niet op straat. Ondanks de grimmige sfeer op de Waalkade besloot Wouter Kolf in 1603 zich er te settelen. Hij trouwde 3 maal. Helaas stierven alle 3 zijn vrouwen in dit huis. Zijn 3de vrouw was zelfs in verwachting van zijn 6de kind. En nu gaan de geruchten dat het spookt in het griezelige oude huis. Kunstenaars die voor hun werk soms in dit huis wonen, ervaren een onbeschrijfbare aanwezigheid. Voorwerpen, deuren bewegen en er zijn vreemde, zelfs enge geluiden. Gelukkig zijn wij niet bang van spoken, maar om ermee te communiceren, ik denk dat we maar weer eens moeten gaan.